Notamos que o tema passado, a Aruba Tourism Authority anuncia a linha de Southwest, que vai incluir Aruba, riba su veterinário, aumentando 6 stool mais para Aruba fora de América. Award por agregar que Copa Airlines também está aumentando a quantidade de voos para nos isla. Atualmente, Copa tabula viaje para dia para Aruba e a Award quer aumentar a quantidade com 4 voos mais para cima. Copa Airlines também fora de Panamá para Aruba. E a aerolínea aqui está que está crucial para o voo de conexão de Latinoamérica para Aruba. Copa tabula 29 países e entre outros tem, por exemplo, Brasil, Argentina, Chile, Colômbia, qual tem mercado sumamente importante para nos isla. Copa tem flota de 86 aviões. E tem dia flota mais jovem e moderno de aerolínea de Sul-América e está serve 29 países. Dus e é uma aerolínea que abinda cresce volando para mais mercado no último ano também. Het is importante para Aruba sua strategie naar Latino-Amerika. Voor ons een klassieke, succesvolle marketing business case. We zijn daar een aantal jaren geleden heel voorzichtig mee begonnen. Zijn toen begonnen met 4 vluchten per week met een klein vliegtuig. Wel wij niet natuurlijk, maar zij. Maar we hebben heel nauwkeurig contact gehad en die vluchten langzaam uitgebreid. Grotere vliegtuigen, dat betekent dat je meer seats hebt, 7 keer per week inmiddels. En nu gaan we dus naar de tweede ronde van 7, zal ik maar zeggen. Toen we ooit begonnen met die vlucht, toen zei Pedro Heilbron, de CEO van Copa, die zei, let op, dit worden 14 vluchten per week. Toen zeiden wij van, nou, wij vinden 4 al heel mooi. Nu zitten we dus op 11 en dat geeft toch aan dat het misschien nog niet afgelopen is met die ontwikkeling. E vuelo ng aqui te llega más laat, qual que kay net bom pe vuelo ng comester de conexión para nos isla. Maar doordat ze later weggaan uit Panama, is er betere aansluiting op de vluchten die 's ochtends daar binnenkomen vanuit Zuid-Amerika, maar ook vanuit de Verenigde Staten. Dus er is meer transferpotentieel wat naar Aruba gevoerd kan worden. Hij komt dan hier aan zo rond een uur of 1:30 en blijft vervolgens een aantal uren aan de grond staan, de kist. Een uur of 4 en gaat dan pas later weer weg naar Panama, waar hij om 8 uur 's avonds aankomt. En waar hij dan weer aansluit op de avondvluchten die vertrekken, meestal naar Midden- en Zuid-Amerika. Dus wij verwachten betere verbindingen met bijvoorbeeld Mexico. We verwachten betere verbindingen met Argentinië, Brazilië. Maar toch ook met steden in de VS zoals Las Vegas en Los Angeles. El aumento de vuelo ng para Aruba ta inicia dia 3 de julho. Bana de Copa ata com alegria a anunciar que mais aerolínea está ajustando na flota para complacer com a demanda para a destinação que está Aruba. JetBlue, US Airways, Delta Airlines e American Airlines está cambiando ng avião para modelo mais grande e assim também aumentar a quantidade de stoel. De Verenigde Staten gaat met 9% omhoog qua capaciteit. En dat is ten opzichte van de planning wereldwijd is dat een stuk hoger. De planning is ongeveer 2% groei. En wij zouden dus meer kunnen groeien. En daarbij moet ik nog eerlijk zeggen dat wij Canada nog niet helemaal in kaart gebracht hebben. Dus het zou misschien nog wel eens iets anders kunnen zijn. Maar Canada is een klein percentage van het totaal. A aerolínea aqui escolhe Aruba, para sobre Aruba está de demanda. Fundo na mercadeo que ATA te invertir todo esforço na que agora assim door die ATA e door die AAA em conjunto Airlift Committee está donando su fruta nang e Aruba sua imagem tá de exterior agora que está sumamente alto e tá hala atenção de aerolínea nan também. A aerolínea tá nota a tendência sumamente positivo aqui e además de sei está hobby contento de hecho que na vuelo nan para Aruba tá rindi ganache dus yield de nível que está sendo atrativo para Nambula, para Aruba também. E PCMS está incrementando, agregando vuelo para Aruba. Para o qual trata Europa também, depois de roupa e tempo por papel de aumento do mercado aqui. A aerolínea de maneira KLM e Arcofly também está aumentando a quantidade de stool para Aruba, cambiando ng avião para mais grande. Ture notícia ng alentador aqui que está contribui na percepção roupa positiva para o qual trata crescimento de nosso turismo no próximo luna.